Steun 9. Zo praat je over bijbaantjes. What kind of work do you do? Wat voor soort werk doe je? What do you like about your job? Wat vind je leuk aan je werk? What don't you like about it? Wat vind je er niet leuk aan? I work as a waitress. It is a great way to earn some money. Ik werk als serveerster. Het is een geweldige manier om wat geld te verdienen. My job at the pet store is never boring. I have many different tasks. Mijn baan bij de dierenwinkel is nooit saai. Ik heb veel verschillende taken. I like the pay. I get £4 an hour. Ik vind het loon goed. Ik krijg £4 per uur. I don't like to work alone in the storeroom. Ik vind het niet leuk om alleen te werken in de opslagruimte. I usually take orders from customers, but now I'm washing dishes. Meestal neem ik de bestellingen van klanten op, maar nu ben ik aan het afwassen. I normally stack shelves, but today I'm cleaning the storeroom. Normaal gesproken vul ik de vakken, maar vandaag ben ik de voorraadruimte aan het schoonmaken.